In de tweede rit opnieuw een Kuroiwa, Yasushi Kuroiwa. Geen familie van Toshiyuki die we daarnet in actie zagen. Maar Kuroiwa is een naam in Japan zo ongeveer als Jansen of de Vries in Nederland. Daar zijn er heel veel van. Ook deze Kuroiwa kan een hele goede sprint rijden. En datzelfde geldt zeker voor zijn tegenstander in deze rit, die u zometeen in beeld zult krijgen. De Rus Andrei Bakhvalov, de nummer 2 van het wereldkampioenschap van vorig jaar. Met een persoonlijk record van 36-41 officieus, dat is sneller dan het wereldrecord. Maar niet als zodanig herkend. Nou, Bakhvalov heeft mazzel dat hij weg mag, want er was enige beweging. Benieuwd naar deze tijden. Bakhvalov, 9,95, jawel. De eerste man onder de 10 seconden. En nu eens kijken of die man met een grote lijf op volle snelheid goed die laatste binnenboot door kan. Dat kan hij inderdaad, een beetje ruim, maar hij blijft keurig op de been. Het is een mooie strijd tussen Bakhvalov en Kuroiwa, die uiteindelijk toch nog door de Japaner wordt gewonnen. 37-28, voorlopig de snelste tijd. En Bakhvalov 37-45.